Kom nou, Mien. Doe nou, Mien. Altijd op de drempel. Moet je nou altijd op de drempel. Mientje, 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 Mientje. Beheers je eigen toch een beetje, Mien. Tempereer je eigen, Mien. Ik heb er niks mee bedoeld. Ik heb er niks mee willen zeggen, Mien. Ik heb alleen gezegd, koekoek bakt ze bruiner. Lachende over de loongrens, de dokter, de bouwvakker en de agent. Lachende over de loongrens, voor iedereen opslag en niemand een cent. Hou eens en voor altijd voor ogen, van Vondeling had het gemogen. Lachende over de loongrens, met Jelle en Jan aan het roer. Een grote partij en met Marga erbij gaan de beentjes van de vloer. Een grote partij en met Marga erbij gaan de beentjes van de vloer. Als ik al die oude gezichten weer zie, dan word ik zo oudejaarsavond. Dan wordt het me weer zo warm in de kop, dan zoek ik mijn oude grappen weer op. Van Luns en de kwaai altijd daverend. Anne verbannen naar Tjeukemeer. Voor mij begint nou pas het leuke weer. Lei me Jan terug, dat is toch grandioos. Corrie, haal vast maar de pop uit de doos. Lachende over de loongrens, heel Nederland op slag en nog in je hemd. Lachende over de loongrens, en over 6 weken wordt toch weer gestemd. Dan komt weer een ander vertellen hoe fout alles was van die Jelle. Lachende over de loongrens, de jongens van Kals weer aan het roer. Een grote partij en met Vondeling daarbij gaat de gulden naar zijn boor. Een grote partij en met Vondeling daarbij gaat de gulden naar zijn boor. En een grote partij en met Vondeling daarbij gaat de gulden naar, je weet wel. Grote partij gaat de gulden naar zijn boor. We maken er een gedenkpenning van. Goedenavond, goedenavond, vrienden in het hele land en vrienden hier bijeen op deze gedenkwaardige avond die maar eenmaal in het jaar is, de Oudejaarsavond. Zo zijn we weer bij elkaar gekomen in deze donkere dagen, nu de AR in de maand zit. Gezellige avond en zoiets. Ik ben toch zo blij dat ik weer helemaal voor de VARA ben. Hè? De VARA is erkend de meest intelligente omroep van heel Nederland. Dat is de omroep met de hoogste IQ-QQ. Ja. De VARA heeft programma's die de anderen niet aandurven. We hebben een programma gehad op de televisie, hebben wij gehad, van Kinderen of Niet. Dat was zeer leerzaam. Dat heette zo, het hiette zo, Kinderen of Niet. Zeer interessant, zeggen de mensen. Ja, dat is geen programma voor de huiskamer, dat was onzin. De omroepster zei er van tevoren bij. We maken u nog even opmerkzaam dat dit uitsluitend bedoeld is ter voorkoming van jeugdige kijkers. Heerlijke, echt oud-Hollandse avond, hè. Oudejaarsavond is echt, terwijl ze het over de hele wereld moeten vieren. Maar voor ons oud-Hollandse avond, een avond van olie verversen en doorsmeren. Dat is het eigenlijk. En het is zo belangrijk wat je zo'n avond eet. Het is zo belangrijk. Corrie en ik eten op oudjaar eten we altijd ossenstaart. Een zalig uiteinde. Gezellig, als ik het idee alleen maar heb, hè. Nou zitten ze op dit moment, dat wij hier gezellig bij elkaar zitten, zitten ze in Soesdijk bij de chocolademelk.
Nog van de personeelsviering over. Nou, dat kun je bewaren, hoor. Zeg, nou gaat hij in Heemstede af. Burgemeester van Heemstede, Ridder van Rapport, heeft thans zijn radio op non-actief gezet. Maar dat geeft niet, want zijn broer in Gorinchem luistert. En zijn broer in Gorinchem heeft gezegd, zet jij maar af. Als het kwetsend wordt, dan zal ik je bellen, kan je hem nog weer aanzetten. Ridder van Rapport, ik zie hem nu zitten. Hè? Zo'n ridder, daar zit hij gewoon met de riddersporen. Hè? Slecht voor tapijt, maar hij heeft ze aan. Mevrouw Ridder zegt, doe ze nou niet aan, Rapport, vindt ze vervelend. Dan zit hij met een glaasje jus d'orange, maar de jus is eraf. De minister heeft er een te grote tik in gedaan. Ja. Ach, we hebben dit jaar wat afgekibbeld, hoor. Wat hebben we van dit jaar gekibbeld? Dat moeten we niet meer doen, hoor. We hebben zo ontzettend gekibbeld over alles en nog wat. Over dat huwelijk van Vestdijk. Maar op oudejaar zijn we weer goed met elkaar. Op oudejaarsavond is alles vergeten. Een soort 12-urig bestand. Dan zit iedereen weer met iedereen waarmee hij eigenlijk ruzie had. Van het Reven zit gewoon, Gerard van het Reven zit met zijn eigen ezeltje. Ezeltje uit zijn boek. En de ezeltjes die hem vervolgden. Met Van Dis als het is. Gezellig idee. Misschien zit Van Hal nou wel met Van der Molen. Jon, neem nog een appelflap, dan praten we nergens meer over. Dat deden ze toch al niet, dus dat doet het dan niet meer. We zitten er allemaal gezellig. Familie Koekoek zit met een bakje troost. Boerenjongens zijn op. ...1966 is een moeilijk jaar geweest, mevrouw. Maar 1967 wordt een vrolijker jaar. Als we in 1967 allemaal krijgen... de loonsverhogingen waarop wij menen rechten hebben... wordt het volgende programma gierend over de Giro. Maar daar zal professor Zijlstra wel een stokje voor steken, hoor. Maar dat mag niet alles. Van Zijlstra mag er niks meer, hoor. Strenge man. Streng met een klein zuinig mondje. Ja. Als je hem zo ziet op de televisie met een kleine kuifje en een brilletje op, hè, dan zeg ik echt de knapste jongen van de klas. Nou, neem me niet kwalijk. DR voor zijn naam en AR erachter. Wie heeft dat? Zorgelijk, hoor. Het is zo. Die man die weet, Joe Zijlstra, die weet dat de toestand zorgelijk is. Maar voor hem is dat niet het ergste. Het is voor hem net als bij het seksuele vraagstuk. Hoe vertel ik het mijn kinderen? Het is uniek in de geschiedenis, weet u dat wel? Wat hier gebeurd is uniek in de geschiedenis. Een minister-president die zichzelf van de bank haalt om aan geld te komen. Oh, vond het heerlijk, hoor. Ik denk wel eens, het is een man met een programma en dat is belangrijk. Dat hebben we lang niet meer gehad, een man met een plan, hè? Nee, we hebben niet meer gehad. Het is een man met een programma, een zorgelijk programma, voor ons moeilijk. Zijn programma van professor Zijlstra, van professor Jelle. Dat is eigenlijk dit, verhoging van de verlaging en vertraging van de vervroeging. Dat is het eigenlijk. We moeten maar kijken, hij wil misschien ook vervroegde verkiezingen doen, hè? Dus als dat maar niet automatisch wordt, dan ben ik altijd bang. Ik geef de voorkeur aan dat je dat zelf nog moest invullen, weet u wel, met dat rode potlood. Dat bracht je nog eens op een idee. Maar die automatische verkiezingen, hè, daar vind ik niks in. Maastricht was het hele ding kapot. Ja, wat er aan mankeerde, ik ben geen monteur. Het was kapot, je computer of zo'n ding, een soort geheelonthouder is dat. Het zijn toestellen, het zijn geen mensen, hoor. Het zijn computers, mevrouw. Het hele ding, automatische stemming. Maastricht was kapot, ik weet niet wat er aan was. Als je op de knop drukte van de PSP, dan rolde de trouwfoto van Beatrix eruit. Je kan nooit... Drukte je op de knop van de PvdA, dan zei hij koekoek.
Kwam er eindelijk een vent die zegt, ik geloof dat hij kapot is. Ik zeg, hoe kan u dat nou zeggen, meneer? En toch lach maar niet te vlug, hoor. Want de PvdA is nog niet uitgerangeerd. Ik kom door het hele land en overal bij de belangrijke overwegen staan duidelijke waarschuwingen. Wacht tot het rode licht geheel gedoofd is, dan kan nog een kabinet komen. En toch mocht ik Kals graag, hoor. Weet u wat ik van Kals heb gezegd? Een geestige man. Geestig, zonder een papiertje. Wie is dat tegenwoordig nog? Kals, dat heb ik wel eens vaker gezegd. Kals was leuk zonder blaadje. Dat is na Adam nooit meer voorgekomen, hoor. En het was een geliefde man. Kals was geliefd. Hij heeft al 150 brieven gekregen. Heel Nederland stond achter hem. De rest kan misschien niet schrijven. Wie zal dat zeggen? De man heeft een hele moeilijke tijd doorgemaakt. Maar dat zeg ik altijd. Kals heeft de pil als een man geslikt. En daarom was ik wel eens bang dat hij nooit een opvolger zou krijgen. Begrijp je? Ja, ik vind het niet erg dat ze weg zijn, hoor. Want voor mij persoonlijk was het geen prettig kabinet. Het was voor mij... Nee, ik bedoel, het waren geen mensen van je maintiendrai. Het waren mensen van nous maintiendrons. Het waren doe-het-zelvers. Dat is voor mij niet prettig, hoor. Het waren doe-het-zelvers. Ze namen mij ook veel werk uit handen, hoor. Vroeger dan maakte ik die ministers wel eens belachelijk. Dat deden ze nou allemaal zelf. Nou, dat was dan dat. Nou, weer eens over een ander onderwerp. Smallebroek. En toch mocht ik die Smallebroek wel, hè? Ik vond het een vrolijk mannetje, hè? Die opende alles als er maar een kurk op zat. En toen hij weggegaan is, heeft hij nog een lintje gekregen en ook een hoge onderscheiding. Ik geloof het Grootkruis voor Smallebroek. Ik weet niet wat hij... Ja, heeft hij gekregen. Hij heeft het gekregen voor bewezen diensten. Dus het schijnt toch wel bewezen te zijn. Ze zijn allemaal wat geworden. Ze waren niks, maar ze zijn wat geworden. Kals is minister van Staat geworden. Kals minister van Staat geworden. Wat dat betekent, weet ik niet. Ik denk dat hij wordt opgesteld als Beel geblesseerd raakt. Dat zal er wel zijn. Want Beel is een onmisbare factor in het parlementaire bestel. Het parlement dacht, we kunnen Beel niet missen. Op zo'n dijk hangt hij naast de telefoon. Politie, brandweer, dokter Beel. Beel is een noodrem. Je mag eraan trekken, maar misbruik wordt gestraft. Dat wel. Al de ouwe zijn weer terug. Jan de Kwaai. Zeg, dat doet mij ook zo goed, dat Jan de Kwaai net met oude jaar weer terug is. Dat doet mij zo goed, hè. Oude Jan hoort bij oude jaren. Oude Jan, goeie oude Jan, hè? Met oude jaar. Geen oude jaar zonder Jan, hè? Dat is een conditio, sine de Kwaai non. Alle oude jongens weer terug, alle oude meisjes weer bij de partij. Marga weer terug, gezellig, hè? Marga daarbij, die is weer maatschappelijk werk. Ik hoop dat ze nou ook eens wat gaat doen voor schappelijk maatwerk. Marga vind ik ook zo gezellig, die hoort er zo bij, echt in de huiskamer. Ik vind een soort Mama Lou. Marga graag. Elke avond om 7 uur zit ik er naar te kijken, hè. Het is P van de A's bedtijd, Pipo. En lunchen weer wij, dat was een zittenblijvertje voor het lunchen. Lunch is net een feuilleton, komt altijd weer terug. Als ik hem zie aankomen, denk ik korte inhoud van het voorafgaande. Je kan hem niet missen. Lunch kan je niet missen. Lunch is als er moeilijkheden zijn. En die hebben we, hoor. Met de Chinezen bijvoorbeeld. Hele moeilijke toestand is dat geworden, hoor. Heb je lunch nodig. Zo Mao Zedong is een hele vervelende vent. Die Mao Zedong is een soort Ada Kok in het ondiepe.
Maar we hebben Chinezen op het ogenblik in Den Haag, hoor. En daar gaat Luns over. Die is de enige van de hele regering die over de schuttingen kijken. Luns was ook de enige die geld uit de schatkist durfde te halen en mocht halen zonder het van tevoren aan Vondeling te vragen. Dan gaf dat niet, want de man wist niet wat erin zat. Nee, Vondeling was een alleraardigste man, fatsoenlijk, maar totaal ongeschikt voor financiën. De man had landbouw gestudeerd. Die was gewend als je in de grond stopte, kwam het er vanzelf uit, maar dat zie je niet. Ja. Die dacht dat heel Nederland een soort Zerooskerken was, maar ja, dat ook niet, hoor. Ik heb het zien aankomen, ik denk dat gaat mis, hoor. Ik ken Anne nogal goed, ik heb gezegd, Anne, dat wordt niks, hoor. Nee, het wordt niks, ik gaf hem ook wel eens financieel advies. Ja, gaat er een beetje om zitten lachen. Dit nog nodig voor mijn oude jaar. Nou ga je dan, u hoeft mij niet uit te lachen. Er zijn genoeg andere personen die zich daarvoor lenen. Maar niet van waarom? Ik gaf Vondeling wel eens financieel advies, nou en. Zo grappig is, dan begrijp ik het grappige dan toch niet van zeker. Het zal er wel aan mij liggen, maar begrijp ik niet. Ik gaf Vondeling financieel advies, nou en. Er zijn ook paters die voorlichting geven. Dat een aardige man was, een eenvoudige man was, diezelfde Vondeling. Het was ook een man, die heeft hij ook gezegd, hij hield niet van koude kak. Hield niet van koude kak. Ik vind het eigenaardig voor iemand die landbouw had gestudeerd, maar ja. Het was een door en door fatsoenlijke man. Het was een man, hij zou nooit zijn eigen partij bevoordelen. Integendeel. Maar ja, het was een man voor lenen. En dan hoef ik u niet te zeggen, je kan 1 keer lenen, mevrouw, dat weet u ook wel. En hier, de dame kan misschien 2 keer lenen, niet? En mevrouw kan misschien 3 maal lenen, maar zoals we hier vanavond bij elkaar zitten, wij kunnen uiteindelijk nooit aan het lenen. Nee. Zeer goed. Zeer goed, een intelligent volk zijn we. Je snapt niet hoe we aan dat tekort komen, hè? Dan kunnen we niet aan het lenen blijven. Ik zeg altijd, kabinet Marijnen gooide er met zijn pet naar. Kals ging er mee rond. En Zijlstra zet hem op, dat is het eigenlijk. En populair waren die mensen geen van allen voor geworden, hoor. Al staan ze de hele dag voor de radio en de televisie. Want wij lachen wel eens om die buitenlandse grootheden. Wij lachen wel eens als een man, zou maar zeggen, als Adenauer. Maar die was, Adenauer was populair in Duitsland. Die kon je kopen als tuinkabouter. Man is de Gaulle, Europa's oudste provo, toch populair in Frankrijk. Mannen, interesse voor alles, hoor, gaat overal eens neuzen. Het is een persoonlijkheid, het is een man, het is een moeilijk mens. De Gaulle is in de praktijk een moeilijk mens, houdt het been stijf. Maar dat heeft niks met politiek te maken, dat is reumatiek, dat is weer wat anders. Wij lachen natuurlijk wel eens op een man als Sukarno, maar toch is hij in zijn land populair. Was hij populair, begint te zakken natuurlijk. Hebben we laatst nog gehoord van de Nederlandse radio, Sukarno was mooi. Hebben we dat nog gehoord? Sukarno was mooi. Meneer, ik zal u zeggen hoe ik me voel. Ik voel me kip lekker. Ik dacht nou, als alle kippen zich zo lekker voelen, kan jij hem op mij het wel afschrijven, jongen. En toch zou ik er maar eens diep over nadenken. Je zou ze toch niet willen missen. De koningshuizen, je zou ze niet willen missen. Je zou je zo eenzaam voelen. De koningshuizen, de provinciehuizen, de stadhuizen, de ministeries, waarin de autoriteiten huizen. Juist die autoriteiten waar Nederland ook zo rijk aan is. Ik hou ervan. Soms bestudeer ik ze helemaal. Hè. Dan kijk ik de manier waarop zo'n man zich voortbeweegt. Hè. Een autoriteit die loopt niet, maar schrijdt. Maar valt de voordeur dicht en is hij uit gezicht van die nare langharige jongetjes. Moet zo'n autoriteit zijn energie heel even kwijt, dan maakt die kleine sprongetjes. Autoriteiten bij volle maan, huppelen. Autoriteiten bij volle maan, huppelen achter de feiten aan.
Een president, dat is bekend, schrijt, schrijt, schrijt. Maar zie hem dan opeens in Texas op zijn range door de lege gangen schokken. En als hij 's avonds laat moe naar bed toe gaat, in pyjama en op sokken. Presidenten bij volle maan, huppelen, nee, sukkelen. Presidenten bij volle maan, sukkelen achter de feiten aan. Hoe weet u dat? Bisschop loopt met de waardigheid of hij ten hemel schrijdt. Maar in het Vaticaan zijn 's nachts de lichten aan en menig late wandelaar die door de ramen spiet, die weet niet wat hij ziet met schijnsel van de kandelaar. Bisschoppen in de maneschijn, huppelen, nee, druppelen. Bisschoppen in de maneschijn, druppelen water in hun wijn. Maar wist u dat een autoriteit 's nachts soms even schrijt? In bed in zijn handsop, met al zijn lintjes op, daar huilt hij het witte linnen nat. Het is om dat soort dat speelt rondom een kinderbeeld, dat huppelt door de binnenstad. Agenten 's nachts bij volle maan, huppelen, nee, knuppelen. Agenten 's nachts bij volle maan, knuppelen achter de feiten aan. Er waart een spook door Amsterdam. Het is geen vrouw, het is geen man. Soms rijdt het op een witte fiets. Het is vermoedelijk helemaal niets. Alleen een teken aan de wand. Er waart een spook door Nederland. Soms zit het zomaar op de straat en niemand weet waarom het gaat. Vage onrust, vreemd verlangen, iedereen wil spoken vangen. Soms roept een oude querulant, de Elsevier nog in zijn hand. Ze moesten potverdikkie ook. En dan breekt hij zijn nek over het spook. Er waart een spook door Amsterdam. Er valt een hoofd, er valt een man. Het spook wacht op zijn nederlaag. Er komt versterking uit Den Haag. Maar het loopt een beetje uit de hand. Er waart een spook door Nederland. Maar gisternacht, het was al laat, opeens politie in de straat. 20 mannen en 2 honden hadden blijkbaar wat gevonden. Ze voerden iets tussen zich in. Ik zag heel vaag 2 mannen schim, maar ik heb het geloof ik goed gezien. Het was Leo van de overkant met Lien. Die spoken veel door Amsterdam. Die voelen vaag iets voor Vietnam. De negers en zo'n witte fiets.
Er spookt bij hun van binnen iets dat wij niet goed meer kunnen zien. Maar ik mag ze wel. Leo en Lien. Wat zullen Televisie, als je televisie hebt, heb je de hele wereld zo in een klein kastje gepakt hoor. Alle dingen, alles, alle de documentaires, mooi hoor. En toch zou je rustig kunnen stellen, je zou kunnen zeggen de televisie staat nog in zijn kinderschoenen. Je moet er nog alles van verwachten, want het wordt steeds mooier. Heeft natuurlijk zijn goede kanten ook. We krijgen nog 2, 3 jaar, dan heb je kleurentelevisie niet. De eerste kleurenfilms al maar gezien bij Philips, zeer interessant. Pinguïns uit de Zuidpool. De volgende wordt nog mooier, Non in de sneeuw. Tap to Delft, ik ga er nooit naartoe, dat Tap to Delft. Vrienden van mij gaan er altijd heen, is mooi. Die zeggen, je moet er ook heen. Tap to Delft is prachtig, zeggen ze tegen mij. Je bent er eens even helemaal uit. Je denkt eens even niet aan Vietnam. Nou, als je televisie hebt, dan heb je om de havenklap heb je de hele Tweede Kamer zo in je kamer. Hè? Dan zie je helemaal hoe de democratie werkt. Ja, hoe het werkt, hoe het voortsukkelt. Het is een speciale attractie. Spanje heeft zijn stierengevechten. Wij hebben onze kamerdebatten. Het is mooi om te zien. U mag het graag zien. Laatst tot middernacht heeft het geduurd. Wat zeg ik? Tot middernacht, tot de volgende morgen. Heb ik kans zien vallen in de ochtend. De zon ging op en hij onder. Mooi gezegd hoor. Ik vond het geweldig. Ik hou ervan. Hè. Dat is prachtig. En de hele regering met van die kleine slaapoogjes. 's Morgens om 4:30 van die hele kleine geniepige slaapoogjes. Hè. Alleen de uil was klaar wakker. Dat was het mooi. Die keek met hongerige ogen naar de heer Kikker. Ik vind de Tweede Kamer, dat vind ik het mooiste. Daar mag ik graag naar kijken. Dat begint altijd, die uitzending van de Tweede Kamer begint altijd met meneer Vertiel, hè? Dat is, die gaat, ja, die Vertiel, die gaat daarover of zo. Die is, die is van die beweging, zou ik maar zeggen. Die gaat over die Kamer. Ja, wat nou? Hij houdt ze schoon, weet ik het wel. Dat is mooi, ik mag het altijd graag zien. Hoe begint het altijd? Moet je horen. Dan zit die Vertiel, die zit wat hoger, wat is prominenter dan die andere. Hij heeft het voor het zeggen, die zit er wat hoger. En dan begint die uitzending en dan rijden die camera's, die rijden een stukje op hem in. Maar dat kan hem niks schelen hoor, dan gaat hem geen camera te hoog. Dat kan hem niks schelen. Nou, en dan zit hij daar, die Vertiel, die zit daar rustig hoor. En dan heb je zo'n hamer. Hè. Ja, nee, hij heeft een hamer. Nee, die andere niet, dat mag niet. Nee, dat mag niet. Bij de ingang moeten ze afgeven, mag niet hoor. Er zouden de grootste ongelukken van komen, kun je nagaan? Zonder hamer slaan ze elkaar al tegen de vlakte, kun je nagaan? Oh, is maar. En dan zit hij daar en dan moet je goed horen. Dan begint het altijd zo, hè. Die Vertiel, die hebt dan die hamer en dan zegt hij aan de orde is. En dan hamert hij, kun je nooit horen wat er aan de orde is. Maar dat hindert ook niet, want het is voor die andere jongens is dat een teken om er doorheen te gaan praten. Ja, dan lopen ze allemaal uit de banken en dan praten ze door elkaar. Het is zo'n rotzooi, daar heb je geen idee van. Een soort happening waarbij de politie machteloos staat. Maar wel mooi hoor. Nou, en dan heb hij daar het woord en dan begint hij van. Hij spreekt een beetje onduidelijk, heb je wel eens gehoord? Hij slikt de boel in, ik weet niet waarom. Ja, dan slikt het in, dan is het lettergreep en dan zegt hij van... wie wenst er deel te nemen aan de repliek in plaats van republiek? Dat kan je niet zeggen, hè? Nou, en dan komen ze allemaal uit de bank en dan gaat het beginnen. Dan zie je al die bekende figuren waar je altijd van leest. Die zie je van vlakbij, dan zitten zo bij je op de canapé. Ik vind het niet prettig, maar ze zitten er, begrijp je wel? Dan zie je zo'n man, zou maar zeggen, dat zo'n dokter Anders Nederhorst en zo, en weet ik veel, dokter Anders Schmelzer en zo, al die half afgestudeerde personen die allemaal... Tegenwoordig is iedereen dokter Anders, wat dat dus is, een soort regeringsmiddenstandsdiploma, geloof ik. Nou, dan gaat het beginnen, dan zie je het allemaal mooi, dan zie je ze allemaal... Het eerste is dan het woord altijd aan meneer Nederhorst, zou maar zeggen. Het gaat om beurten, maar hij heeft dan het eerste woord. Het laatste mag hij niet hebben, maar het eerste woord. Dat is een beetje een droeve figuur, die Nederhorst. Ja, een beetje een man die er niet veel in ziet of zo, ik weet het niet. Zo'n man van, je hebt dan altijd een brief geschreven en zo. Ja. En die had hij dan feitelijk niet willen schrijven en zo.
Maar die heb je dan wel op de bus gedaan. Je kan er niet goed begrijpen. Je kan er niet goed thuisbrengen, hè. Maar je moet er voor bij de PTT geweest zijn, nou, begrijp je niet? En op het slot sluit hij zich dan aan bij iets wat er al was. Dus... Nee, daar hebben die andere, weet je ook weer, die dokter Anders Smeltzer, of wie die? Dat vind ik net een gladde tikkel met een witte kluif in zijn bek. En dan krijg je de fruilen, dan komt de fruilen, die vind ik sympathiek. Als de fruilen komt, is meteen het hele scherm vol. Dat is mooi wat dit, hoor. Een soort Mary Poppins die niet kan vliegen, maar wel mooi, hoor. En nou, koekoek natuurlijk, ja, je zal geen koekoek hebben. Dan was ik in het begin aan wennen, van gek, hè. Die koekoek in de Tweede Kamer, ik weet niet, van een gek, hè. Gewoon net Zwiebertje in de Gijsbrecht. Maar nou vind ik het een soort Jan van Schaffelaar na de sprong. Ook wel mooi, hoor. Oh, als je televisie hebt, heb je om de havenklap, heb je de voetbalmatch, heb je zo in de kamer. En nog zonder de reclameboodschappen, hoor, want daar komt over 2-3 nachten, nog 2 nachten slapen, dan heb je de reclameboodschappen zo in je mandje. Nou, ik heb er geen boodschap aan, ik heb Ajax-Liverpool nog gezien, zonder de reclame, hè? Dat was mooi, je dacht gewoon dat Willem II tegen Roxy voetbalde. En dan zei je bij Engeland tegen Duitsland, heb je toen nog gekeken? Dat vond ik ook een mooie strijd, hoor. Engeland tegen Duitsland was spannend. Nou ja, spannend voor mij niet, hoor. Engeland kon niet verliezen met zo'n enthousiaste koningin op de tribune. Gek, hè? Gek, hè? Dat zou u niet willen geloven. Maar toen ik de koningin van Engeland daar zag zitten op de tribune bij die voetbalwedstrijd, toen vond ik het billig dat onze koningin wat meer verdiende. Laat je dat nou eens een keer maar vertellen. Als je televisie hebt, heb je om de havenklap, heb je het hele koninklijk huis in je huis. Als het bankstel op zo'n stijk is verzet, ziet er gek. Ik zeg dadelijk, die hebben weer met de canapé staan aan, dus ik zie dadelijk, hoor. Dat waren uitzendingen. Zeg, hoe vond je de 10e maart? Heb je toen nog gekeken? Oh, de 10e maart. Ik genoten, hè. Wat een weelde, wat een pracht, wat een statiegeld, hè. Ik heb van 's morgens 10 tot 's middags 3 aan de beeldbuis gezeten. Er was geen beeldbuis meer, het was dwangbuis. En je kan niet weg ook, hoor, meneer. Je krijgt geen 2 minuten de kamer uit, mevrouw. Je moet toch wel eens 2 minuten de kamer uit. De melkboer kan toch iets aanreiken, niet? De bakker kan iets op de trap willen leggen, dan kan de man er niet in. Ik ben zo sufferd geweest, ik ben 2 minuten weg geweest. Ik kwam binnen, kon er geen touw meer aan vastknopen. Toen ik binnenkwam, zag ik net Klaus tekenen en die gouden pen in zijn zak steken. Ik zeg, nou, dat begint al vroeg. Toen zegt mevrouw, ja, dat mocht van Hal. Ik zeg, ja, dat weet ik toch niet, weet ik dat? Dat kan Van Hal, die kan dat doen, die is alleen verantwoording verschuldigd aan Mies Bouwman. Dat was de 10e maart en wat krijgen we straks de 10e januari niet, hè? Dan gaan Pieter en Margriet trouwen, dat is ook een heerlijke feestdag. Ik heb gezegd, heel Nederland moet die dag de vlag uitsteken. Dat is toch leuk? Zijn vader verkoopt ze. En je mag mee de ridderzaal in ook, hoor. Je gaat de ridderzaal mee in, want de kameras gaan ook naar binnen. En overal waar de kameras zijn is bal. Je ziet gewoon, zie je de koningin, zie je zo de troonrede voorlezen. En dat doet zij zo schattig, hè. De koningin doet dat zo leuk, dat voorlezen van die troonrede. Onze koningin heeft zo'n persoonlijke, menselijke charme, hè. Je ziet bij haar de verbazing over wat ze leest. Nou ja, het vorige jaar nog meer dan dit jaar. Vorig jaar kon je dat duidelijk zien. Dan moest je dat voorlezen van... De regering is van zins... de accijns op alcohol en tabak... te verhogen. Nou ja, dat was voor haar ook niet leuk... met 2 bruiloften voor je deur. Kom dan. En dat is altijd zo'n mooi moment, daar rijden die camera's helemaal in, hè. Die camera's die rijden dan verder, die komen dan vlakker bij die tronen, hè. En dan zie je die hofdames zo zielig tussen die tronen geklemd. Dat vind ik zo zielig, 2 toverprotocollen, vind je dat zielig, hoor. Maar daar gaat Klaus nog wat aan doen, ruimtelijke ordening.
En dan op de 30 april, dan verjaart de koningin. En dan gaat de Camera's mee naar Soestdijk. Dat is ook prachtig, hè. Dan zie je het hele grasveld vol kloren. Dan krijgt de koningin allemaal dingen die... Dan krijgt ze allemaal dingen die ze al heeft, hè. En dat doet ze zo schattig, hè. De laatste keer kreeg ze 4 zulke grote krentenbroden. En dan loopt ze die mensen in eentje tegemoet van... Oeh, je zou zweren, die heeft honger. Eerlijk hoor. En dan wil ze die krentenbroden aanpakken, maar dat mag niet. Want er staat een knecht naast en die pakt het af. Ja, er staat een knecht naast. Nou ja, een knecht, dat is een kolonel, nee, ben ik kwalijk. Jazeker, dat is een kolonel. Als er geen oorlog is, pakt die krentenbrood dan, ben ik kwalijk. Kom nou. Dat is de kolonel van Littejeu, de opperkrentenbrood aanpakker en buitengewone dienst. Zo'n baan, ik denk wel eens, wat zou zo'n kerel die 364 andere dagen doen? Ik denk dat hij dan die krentenbroden opvreet, dat kan niet andere dagen. En die salarisverhoging, dat is voor zijn beleg, dat kan niet andere dagen. Wat wist je nou vroeger van een man als dokter Lammers? Niet? Hoofd van de RVD, van de Rijksverlovingsdienst, wist je niks van? Wel nee, je dacht dat is een makkelijke job, dat is een hele zware baan. Die man moet achter de feiten aanlopen. Die man die komt praktisch niet te bed. Die ziet er ook moe uit. Grote hoofdkringen onder zijn ogen en zo. En dan staat hem nog wat te wachten, want dan gaan er nog een paar trouwen. En sommige mensen houden er hard vast. Ik niet hoor. Want er is dit jaar, en dat moet ik ook eerlijk zeggen, hier en daar is er wel eens een woord van kritiek geweest op de keuze van onze 3 prinsessen, maar niet door mij. Want ik heb juist altijd gezegd, de keuze van onze 3 prinsessen is daarom zo adembenemend. Omdat het een samenvatting is, een symbolische samenvatting van al datgene waardoor Nederland in de loop der eeuwen werd bedreigd. Duitsland, Spanje en Schiedam. Maar dat zou ik u tot slot van deze laatste avond van het jaar nog zo graag willen zeggen. Wees voorzichtig. We moeten misschien straks gaan kiezen tussen monarchie en republiek. Maar weet wat je hebt. Je weet nooit wat je krijgt. Als Nederland ooit een republiek zou worden. Wat de Telegraaf verhoede. Dan rijden Mies Bouwman en Theo Eertman samen in de gouden koets. En dan helpt het niet meer of Willem Duis langs de route in zijn eentje het Wilhelmus zingt. Dat heeft geen zin meer. En wie krijg je als president? Weet je wie je als president krijgt? Moet je ook maar afwachten. Zeg je voor, het wordt van Dis. Ben je helemaal mooi uit, mag er niks meer. Mag Ajax niet meer voetballen, alleen nog pingpongen op maandagmiddag in de tuin van de zondagschool. Wat willen we meer? Wat zouden we meer willen dan we op het ogenblik hebben? Wij zijn alles. Wij zijn lid van de NATO en de EIG. De uiers zijn in 6 landen gelijk getrokken. Wat wil je meer? Wij zijn lid van de NATO. Een oude Duitse vechtjas waakt over ons. De graaf von Kielmansegg. Hij heeft kort geleden in een interview gezegd... hij hoopt in het harnas te sterven. Nou, dat moet toch aan zo'n ding te komen zijn. Op de laatste zaterdag van het oude jaar... zit je met je 12 miljoen vlak voor het zoenen, vlak voor het eind van het jaar nog bij elkaar. Zeg je nou, dat was het dan weer, mevrouw, meneer. En het was met jaartje wel, op die laatste zaterdag. En met het hele stel. Gaat zo'n jaar gauw voorbij anders, hè. Gaat elk jaar vlug, heb je dat in de gaten? Je wordt ook elk jaar een dagje ouder, hè. Maar gaat het gauw, hè. Waar blijft de tijd? Zou dat nou aan mij liggen? Het gaat zo vlug. Het is alsof het gisteren allemaal was. Alles is gisteren geworden. De oktoberrevolutie op het Binnenhof. Herinnert u zich? Ach, dat was een internationale gebeurtenis, hoor. Amerika leefde mee. Ze zijn er 's nachts voor opgebleven. Nou ja, het was daar middag, dus zegt niks natuurlijk. Maar een vooraanstaand man als Frank Sinatra... zong de volgende dag al zijn topsong over de gebeurtenissen. Frank Sinatra heeft toen direct al gezongen van... Strebers in the night.
De nacht van Schmelzer, strebers in de night. Het vonnis Velse, kals viel in de kloof van vaders eigen geloof. Want dat is eigenaardig. KVP'ers geloven hetzelfde, maar zijn het oneens over wat ze zeker weten. Nou ja, als we het allemaal zeker wisten, dan zou het ook niet nodig zijn om vragen te stellen in de Kamer. Wat een schering en inslag, hè? Elk ogenblik van, is het de minister bekend? Zo ja, en waarom niet? We vragen maar, we willen alles weten van wie heeft het deurtje in Breda opengezet? Wie in naam der wet? Wie in naam der wet? De vogel is gevlogen, ligt al lang niet meer op bed. Wie heeft het deurtje in Breda opengezet? Nee, we noemen geen namen. Nee. Maar het was Sam Kalde. Maar hij gaat eronder gebukt. En daarom zou ik zo graag tegen hem willen zeggen: Sammy, loopt niet zo gebogen. Dacht je dat ze je niet mogen? Waarom loop je zo gebogen? Sammy met je ogen zonder gein. Hoog Sammy, kijk omhoog Sammy, lagen is toch wieder heim. Maar er zijn er meer heim. Er gaan er elke dag meer heim dan ons lief is. Alle gastarbeiders gaan enkele reis naar huis. Want er hangen grote veranderingen in de lucht. Ik heb ze zelf gezien. Ik ben met Katootje naar de arbeidsmarkt gegaan. Ze kon krijgen wie ze wou. Ze kon krijgen wie ze wou. Ze kon krijgen wie ze wou. Zo ontspannen was de arbeidsmarkt. De timmerman weerom, de loodgieter weerom, riepen dadelijk: ja, ik kom, reken rustig dat ik kom, En ik breng de metselaar mee. Ach, alles is zo tijdelijk, hè. Alles is zo relatief. En datzelfde zou ik wel in het oor willen fluisteren van onze meest geliefde, geachte afgevaardigde in de Tweede Kamer. Ik zou willen zeggen: kom, koekoek, het is maar tijdelijk. Zou maar op huis aan gaan. Kom, koekoek, ga maar kalmpjes aan. Rotzooi is onvermijdelijk, laat ze er gang maar gaan. Kom, koekoek, ga naar huis, kalm aan. Koetje weer melken, 's morgens weer elke dag vroeg op. Geen vroeg op, nooit meer die kamer vertiel met die hamer. Klerenjob. Kom, koekoek, het is maar tijdelijk, zou maar op huis aan gaan. Kom, koekoek, steek de lantaarn vast aan. Koekoek, terug naar de warme stal. Koekoek, terug in die warm overal. Koekoek, vroeg met de kippen op stok. Koekoek, deurtje weer dicht voor de klok. Koekoek, hangt aan de muur en het tikt. Koekoek, einde van het hele conflict. Kom, koekoek, ga op huis aan. Ach, ik moet eraan denken hoe nog een paar weken geleden stond half Nederland op zijn achterste benen toen ingenieur Baas eenmaal heeft geslagen. Kan je nagaan wat er dadelijk gebeurt als koekoek 12 keer slaat? Als het schip van staat, klokslag 12, met 13 ministers, de 14% loongrens passeert. Zou je wat beleven, hoor? Het blanke schip van staat, dat langzamerhand begint te lijken op een soort yellow submarine. Niemand weet wat of het wordt. 900 miljoen tekort. Waar we heen gaan, Jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Wie er mee gaat, Jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Het dekkingsplan
dat is nou akkoord. De stier van Potter is ook aan boord. Waar we heen gaan. Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien. Wie er mee gaat. Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien. De oude kals staat aan de kant. Die had een gaatje in zijn hand. Wie er mee gaat. Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien. En waar we heen gaan. Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien. We lopen vol, er staat een storm. Het wordt een duikboot, dat is ook enorm. Cor Verolme, die roept hoera. We varen door naar Zuid-Afrika. Waar we heen gaan. Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien, We gaan duiken. Jelle zal wel zien. Wie er? We gaan onder de loon gaan. Jelle zal. We gaan onder de loongrens door. Hier is Bakstak in New York. Hier is Bakstak in New York. Ik wens u allen een recht voorspoedig nieuwjaar. Bakstak in New York. Langzaam gaan we de nieuwjaar in. Hier is Bakstak in New York. En waar we heen gaan. Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Maar wat Jelle dan ook zal zien in de periscoop van 1967. Het moment, het plechtige ogenblik is aangebroken dat ik u zo graag, dames en heren, kinderen en kleuters, in heel Nederland al het goede zou willen wensen voor het komende jaar. En als ik u dan één wens zou mogen toeroepen, dan zou het deze zijn. Ik wens u dat in het komende jaar al uw werkdagen op een erkend christelijke feestdag mogen vallen. En dan, hoe zou het anders kunnen, lieve vrienden? Komt altijd weer vlak voor de drempel die moeilijk te beantwoorden vraag. Waar gaan we in het nieuwe jaar naartoe? Demonstreren tegen heren in vreemde consulaten. Waar gaan we in het nieuwe jaar naartoe? Zullen we vechten of nog eenmaal rustig praten? Slopen we gezamenlijk de Nederlandse leeuw? Of laat zo Rappard riddersporen achter in de sneeuw? Braden wij de vredesduif of laten wij haar vliegen? Beraden we ons op God is dood of gaan we kindje wiegen? Waar gaan we in het nieuwe jaar naartoe? Wat maken we op Drakenstein strakjes bekend? Een jongen, een meisje of een president? Weet u al een beetje wat of hoe? Waar gaan we in het nieuwe jaar naartoe? Waar wij heen gaan. Jelle zal wel zien, Jelle zal wel zien. En wie er mee gaat. Jelle zal wel zien, zal wel zien. Jelle zal wel zien. En waar we